Het is begonnen eigenlijk voor met trouwen. In Ballenbrug zat iemand die deed in oude auto's, meestal Franse auto's. En dan liep ik op het terrein en trok ik een deur open. En de geur van die auto's, dat vond ik al schitterend. Dat was prachtig. En daar is het eigenlijk door ontstaan. En van het een komt het ander, dus het is wel een virus. Dus ik heb nu meerdere auto's, waarvan deze, de Fiat 2300 Landoulette. Het is een gewone 2300 zescilinder, maar hij is verlengd door Lombardi, carrosseriebouwer in Italië. En er is een glazen dak opgezet die eraf kan. Hier is er eentje van gebouwd in deze hoedanigheid en is gebouwd voor het Vaticaan. En als de paus er ooit ingezeten heeft in de 60e jaren, weet ik niet. Maar er zijn wel mensen in vervoerd die bezoek brachten aan het Vaticaan. Waaronder men zegt, Kennedy met zijn toenmalige Jackie Onassis, die heeft hier ook in gezeten. Dus er hebben nogal wat mensen in gezeten, ja. Ik was onderhoudsmonteur bij een woningstichting in Hoogeveen. En daar reed ik in een bus rond door Hoogeveen. En in Hoogeveen was toen een zekere pastoor, bedpastoor, en die handelde in klassieke auto's en motoren. En toen zag ik deze auto staan. Dat is denk ik een jaar of 15 terug. En ik vond het bijzonder, maar goed, ik ging gewoon door. Maar enkele jaren later stond hij er weer. Toen ben ik eens bezig praten met hem. Maar er hing nogal een prijskaartje aan, omdat er maar eentje van gemaakt is. Dus ik moest er wat auto's op inruilen. Dus dan heb ik erop ingeruild, een hele mooie eend, een 1954, ongerestaureerd, prachtig eend. Heb ik nu nog spijt van dat ik dat gedaan heb. En een Fiatje 500 en de auto van mijn vrouw, die dat niet wist dat ik dat deed. Dus en dat moet ik nog elke dag aanhoren. Maar goed, hij is er wel gekomen, de auto, en ik ben er erg blij mee. Ik heb hem inmiddels 9 jaar. Toen ik hem kocht, had hij 17.000 kilometer gelopen. En hij zit nu op 21 of zoiets. Maar nooit gerestaureerd. Eerste lak, motor is er nooit wat aan gedaan, dus in de originele staat zoals hij hier staat. Dus. Achterin zit hij comfortabel. Dan heb je dus een achterbank, er zitten klapstoeltjes tussen, die kunnen dus uit- en ingeklapt zijn. Dan heb je meer ruimte met ingeklapt. Maar voor zit hij rechtop, want er zit een separatieruit. Die kan dus gesloten worden, dus als mensen achterin een gesprek voeren wat de chauffeur niet mocht horen. Dus dan ging het raampje dicht. Die kan dus door de chauffeur bediend, maar ook achterin bediend worden. En achter is alles elektrisch, de ramen en de separatieruit. Maar voorin moest de chauffeur, hier zit een slingertje, die moest draaien. Dus dat was het verschil tussen de chauffeur en de mensen die achterin zaten. Nou, het is een zescilinder 2300. Alleen de versnellingbak is aangepast dat je dus stapvoets in zijn 3 of in zijn 4 kan rijden. Dus niet schokkend. Dus als eventueel de paus achterin zou staan, maar je kan rechtop staan als het glazen dak eraf is, dat hij dus niet omvalt. Dus het gaat heel soepel, gaat hij zijn weg, zeg maar. Hier zitten dus 2 schroeven in, die kan je losdraaien. En als je dan met 4 man bent, kan je dus het achterste gedeelte, het glazen dak, het plexiglas is het eigenlijk, die kan je eraf tillen en dan blijft een hele grote open ruimte blijft er open. Dat is niet zo comfortabel om erin te rijden. Ja, stapvoets. Maar als je dus boven de 50 km per uur komt, dan is het, dan waai je er bijna uit. In principe wil ik hem niet kwijt, want goed, er is er maar eentje van. Je krijgt hem nooit weer. Maar er komt misschien wel een keer een tijd dat hij wel weg moet. Wij wonen bij de kerk hier en het huis van de kerk. De schuren zijn van mij, maar als wij hier een keer stoppen met het kostenschap, ja, dan is het over, denk ik, ja. Ja. Dus dat is, dat ligt wel een beetje gevoelig.